Volk van Suriname, mag ik u allen gezegende dagen toewensen. We vieren Pasen, een nationale feestdag in Suriname. Pasen is een tijd van hoop, een grote vreugde voor miljoenen christenen over de hele wereld. Pasen markeert de opstanding van Jezus Christus na zijn kruisiging op Goede Vrijdag. Het is een tijd om de verlossing door Gods hand te vieren. Voor mij betekent deze viering de belofte van een nieuw begin. Nieuwe benaderingen en goede vooruitzichten voor een betere toekomst. Pasen is de triomf van hoop over wanhoop, van geloof boven twijfel. Dit is een tijd van hoop en vrede. Ons hart wordt vervuld met de geest Gods liefde, Gods vreugde en Gods kracht. Op Pasen herinneren we ons de nobele gedachten van Heer Christus, vooral zijn niet aflatende toewijding om de armen en behoeftigen kracht te geven. Het leven en de leringen van Jezus hebben mensen door de eeuwen heen geïnspireerd om te streven naar een betere wereld en een zinvoller leven. Het geeft ons allen de kracht om een mooie toekomst tegemoet te gaan. Als president zal ik een wezenlijke bijdrage leveren aan het bestendigen van een sociaal rechtvaardige samenleving. Voor mij is Pasen een tijd van hoop en vernieuwing. Ik geloof in een betere toekomst voor onze samenleving. Een betere toekomst voor ons geliefd land Suriname. Samen zullen wij Suriname redden. Suriname wordt net als alle landen wereldwijd geteisterd door de COVID-19-pandemie. Laten we samen onze collectieve vastberadenheid bevestigen om de uitdaging van de COVID-19-pandemie te overwinnen en een gezond Suriname creëren. De betere tijden zullen komen. Heb die geduld. Volk van Suriname, in volle hoop, geloof en liefde wens ik u allen een vrolijk en gezegend paasfeest toe. Vrolijk Pasen aan u allen. God bless you.